Dit is Gewoon Gaan. Vandaag gaat Colin naar kickboksen en geeft Peter tips voor de wintersportvakantie. Maar we beginnen met een schaatstalent. Dit veelbelovende schaatstalent is nog maar 20 jaar oud en staat nu al op het ijs met de beste van de wereld. Dit is Chris Huizinga uit Garnwert. Toen ik echt heel klein was, denk ik een jaar of 4, 5 zo. Ja, dan was het in de winter, als er een ijs lag op de sloten, dan ging ik er vaak op als klein kind. Waarschijnlijk is het van daaruit gekomen dat mijn moeder dacht van we zetten hem op schaatsen. En toen zijn mijn ouders ermee doorgegaan en ik werd er fanatieker in, werd er beter in. En Chris gaat als een dolle. Hij heeft al een hoop prijzen in de wacht gesleept. Zo is hij afgelopen jaar wereldkampioen geworden bij de junioren. En hij is nu genomineerd voor de Sportstimuleringsprijs voor jonge sporttalenten in stad. Maar wat is er dan zo mooi aan schaatsen? Vooral de snelheid in de bochten. Daar voel je het meeste de druk en de snelheid komen. En het mooie aan wat ik aan schaatsen vind is gewoon je race tegen de klok en je benen spreken, zeg maar. Dus het is gewoon echt 1-1 en eigenlijk precies ben je gewoon 1 tegen de rest van de wereld. En dan kan je gewoon echt zien wie is de beste. En ik denk dat ik dat het mooiste vind aan het lange baan schaatsen. Bij een paar bekers moeten niet blijven. Nee hoor, Chris is erg ijverig op de ijzers. Hij gaat voor een Olympische titel. En dan kan het best wel handig zijn om in een team te zitten met wereldkampioen Sven Kramer. Geeft wel gewoon motivatie. Hij is de top van de wereld. Dus je weet waar je naartoe moet groeien. En je ziet hem elke dag trainen met hem. Dus ik zie elke dag wat ik moet doen om de top te halen. En dat geeft wel heel veel motivatie, absoluut. Je vindt Chris daarom ook niet vaak ergens anders dan op de schaatsbaan. Hij staat dagelijks op zijn gouden scheuvels. Dat is toch even wat anders dan de meeste 20-jarigen. Ik denk dat mijn leeftijdsgenoten wel willen ruilen met me. Ja, weet je, wat ik maak van mijn hobby, maak zeg maar mijn werk op het moment. En terwijl ik dat niet zo zie. En ik ben gewoon elke dag bezig met mijn sport, wat ik leuk vind. Waar ik plezier van uithaal. En ik hoef niet daarnaast te gaan werken om geld te verdienen. Dus ja, ik denk dat er genoeg anderen het willen. Natuurlijk, een feestje hier en daar is wel leuk, maar dat kan inderdaad niet altijd in het seizoen. Dus misschien is dat het enige wat ik af en toe keer mis, maar voor de rest niet hoor. Er zijn genoeg leuke buitenlandse uitjes, dus die maak ik allemaal mee. Dit is Peter. Hij is expert op het gebied van wintersport. Deze week geeft hij tips over hoe je je thuis al kunt voorbereiden op de ski- of snowboardvakantie. Rond deze tijd vertrekken weer veel Nederlanders naar de sneeuw. Maar hoe kun je nou het beste voorbereiden op de wintersportvakantie? Veel mensen komen natuurlijk van achter hun bureau en gaan dan intensief 6 dagen achter elkaar te gaan sporten. Het is verstandig om in Nederland te beginnen met bewegen. Dat kan heel simpel al door op je fiets naar je werk te gaan of een stukje te gaan hardlopen of een rondje te gaan schaatsen op de ijsbaan. De beste voorbereiding is natuurlijk een bewegingsidentieke voorbereiding, zoals op een indoor skibaan. Hier train je niet alleen je fysiek, maar ook nog eens een keer je techniek. We zijn weer lekker aan het bewegen geweest de afgelopen dagen. En dat was te zien op social media. Roland uit Stadskanaal, die is druk aan het oefenen. Hij gaat tijdens carnaval samen met zijn paard een act opvoeren. En deze kleine man is samen met zijn vader aan het trainen voor de hazenrun. Ze gaan voor de 2,5 kilometer. High five, toppers! Kijk deze stoere handbalman uit Harkstede. Strak en nieuw tenue voor een nieuwe teamfoto. Dat belooft veel goed, jongens. Zo, dit ziet er wel heel relaxed uit. Jill uit Veendam vouwde zichzelf dubbel tijdens deze yogales. En Sander, hij liep in de vroege morgen al een rondje hard door de bossen in Haren. Hartstikke leuk om te zien die foto's. Blijf ze posten. Volg ons ook op Instagram, @gewoongaantv en gebruik de hashtag #gewoongaan. De komende tijd ga ik in stad en ommeland op zoek naar allerlei manieren om te sporten en te bewegen. Vandaag ben ik beland in Noordhoorn, omdat ik ben uitgenodigd door Hendrik van Feel Good Fight. Ik ga hem kickboksen. Schoentjes uit, hè? Ze zijn al begonnen. Ik ben Colin. Weer een beetje te laat, hè? Geen probleem, goed dat je er bent. Een stukje discipline, te laat komen betekent bij ons wel opdrukken. Opdrukken. Dus je mag even naar de grond. Oké. Okay. En ik wou er graag 10. 10 stuks, oké. Okay. Netjes, netjes, netjes. Dit zijn ze. Of vermoeding nog?
Weet ik, jij telt. Ah, 10 denk ik wel. Dit was tien. Oh, is hartstikke mooi. Kom er snel bij, kan je de laatste ronde nog even meepakken van de warming-up. Oké. Okay. Dat begint lekker, zeg. Yes. Lekker even warm worden. Dit was de warming-up dus? Dit is de warming-up. Goeie entree, man. Dit is veel goed kick, hè? Dit is veel goed kick. Wat ja, is het? Al het leuke uit de kickboksen, dus alle technieken, die heb ik in deze training zitten. Maar zonder het fysieke contact, dus het sparren en het oorlog, het strijden, blauwe plekken, dat is hier niet. Dus het is gewoon vooral lekker losgaan op kussens en pads. Voor wie is het allemaal geschikt? Voor iedereen. Jong en oud, en je ziet het wel. Iedereen loopt lekker mee. Gewoon lekker meedoen dus? Ja. Oké, nou, ik hou de les niet langer op. Kom. Zoek even een maatje op. Even tweetallen maken. Jan, wil jij even bij Colin? Hey Jan, ik ben Colin, hallo. Waarom doe jij kickboksen? Omdat het gewoon heel spannend is en je gaat helemaal tot het einde en je kunt zien wat je grenzen zijn. Ik wil graag dat je goed instapt, pats. Pet gaat omhoog, hup, pats. Reageer. Let's go, pats, pats. Links, rechts, zo. Netjes. Probeer nu in elke stoot lekker uit te ademen. Als je uitademt, zit je core vast, heb je extra power. Netjes. Zit je power niet in je armen, niet zwemmen, maar echt in je heupen. Draai, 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 draai. Juist, dit is hem, dit is hem. Snelheid nu. Tik, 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 tik. Come on. Elke stoot is knockout. Kom op. Bam, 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 bam. Juist. Kom op. Bijna, bijna, bijna. Oei, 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 oei. Voel het in mijn hele lichaam. Buikspieren, benen, armen, schouders, nek. Oeh. Waarom doe jij aan kickboksen? Ik vind het gewoon leuk om te doen. Qua conditie, qua spierkracht. Je moet echt de kracht vanuit jezelf halen. En je moet mentaal het ook een beetje bij elkaar hebben. En de groep met elkaar is hartstikke leuk. Het is win-win. Oh, come on, man. Kom op. Oei. Oh, er komt als een verlossing die piep zegt. Oh. Oh, hier hè. Hier zo. Oh. Mooi lange stoten maken, lange armen gebruikt. Goed zo. Op welk moment dacht jij nou van ik wil gaan kickboksen? Ik werd helemaal gepest. Oh. En daardoor voelde ik me geen niet zelfverzekerd. En toen begon ik hier en toen voelde gewoon echt heel fijn, een hele goede uitlaatklep. En ik werd zelfverzekerder, ik durfde meer te praten in de klas en dat was gewoon zo goed, zo fijn gevoel. Probeer je been omhoog te gooien en dan uit te trappen. Gooi je bovenlichaam naar achter en duw je maatje naar achter. Oh, ik ga bijna zelf af. Hoe doe ik het tot zover? Het doet hartstikke goed. Ja? Techniek, daar moeten we nog even aan werken, maar doorzettingsvermogen is perfect. En daar gaat het om. Als je het juiste hout gesneden bent, dan ben jij. Ben je in no time, ben je gewoon een topper. Nou, dankjewel. Oh, we staan in de weg. Oh, sorry. Ah, dat is wel gevaarlijk, hè? Spaats, knie naar voren. Ja. En dan komt die afduwtrap. Okay. Die knie, uit de adem in die trap. Boom. Maar. Zo, man. De adrenaline kickt gewoon helemaal in. Ik word helemaal gek. Ik merk echt dat ik een beetje... Ja, dan komen we testosteron vrij, we dopamine. Ja man, dat zijn de goede stofjes. Oeh, echt lekker gewoon, echt lekker. We hebben het toetje voor conditie. Deze is het allerzwaarst. Ik heb al gezien, jij handelt dit. Okay. Dus geef nu gewoon alles, daarna hoef je niks meer. Ik ga ervoor, yes. Ik ga ervoor. Mensen, pak een witte band. In 3, 2, 1, mensen, kom. Kom op, kom, kom op, jongen. Kom, kom, kom. Hakken, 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 hakken. Kom maar, kom maar, kom maar. Pop, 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 pop. Kom op, hakken. Dit zijn ze, hè? Ja, dat zijn ze wel, man. Oké, mensen, het was een pittige training. Goed gedaan. Rug recht, vuist in je zij. Ogen dicht en een paar seconden even voor jezelf. Fantastisch, mensen. Allemaal bedankt en graag tot de volgende keer. Dank jullie wel, hè. Colin, thanks. Zo, dat was een hele zware, maar ook echt een hele leuke, een goede training. Lijkt het je nou leuk als ik een keer met jou meekom, sporten of bewegen? Stuur me een berichtje, @gewoongaantv. Of ga naar de website www.gewoongaan.tv. Tot later. Wat gaat er nou weer gebeuren, man? Draai. Oh, Jezus. Ja. Oh, oh, oh. Je hoeft het niet bij te doen, man. Dat heb ik wel even nodig. Kom, omhoog. Sixpack kweken. Paam, paam. Netjes.